Afgelopen weekend was een grote teleurstelling na afloop van het late gelijke spel tegen FC Utrecht. Maar met de gehele wedstrijd in het achterhoofd waren er ook veel positieve punten die kunnen worden meegenomen richting de wedstrijd van zondag tegen AZ. Ja, dat we terug zijn gegaan naar de basis. Iedereen werkt keihard voor elke meter. En ja, dat we het met elkaar moeten doen. En ja, zoals je de vorige wedstrijd zag, ging het niet onaardig. Nou, ik denk dat we tegen Utrecht als team gewoon heel goed gespeeld hebben. Het compact hebben gehouden. Ook niet heel veel weg hebben gegeven. En ja, daardoor proberen we af en toe in omschakeling toe te slaan. En ja, dat moet nog wel beter, denk ik. En ja, zorgen dat we zelf ook wat meer aan voetballen komen. En dat we ook in de omschakeling wat effectiever worden. Voor Atjebar gold in de wedstrijd tegen FC Utrecht dat hij samen met Brock Madsen begon aan de wedstrijd. Een combinatie die de nummer 9 van PEC Zwolle goed beviel. Ja, ik heb vaker met een grotere spits gespeeld. En ja, bevalt me positief. Houd de bal goed vast en ja, kan er lekker omheen voetballen. En ja, als we over de grond moeten spelen, ja, dan kan ik daarvoor zorgen. En als we in de lucht moeten spelen, ja, dan kan hij daarvoor zorgen. Dus al met al is het ja, een lekkere samenwerking. En kunnen we dat zondag tegen AZ ook weer verwachten? Ja, ik denk dat we een lastig pot gaan verwachten natuurlijk. AZ die goed draait. Die ook tegen Willem II heeft gewonnen. Dus ja, we kunnen wel een strijdlustige wedstrijd verwachten. Ja. En met AZ treft PEC Zwolle een ploeg die goed is begonnen aan deze competitie. Want met 10 punten uit 5 wedstrijden staat AZ op de 4e plaats. Ik denk dat AZ gewoon achterin een sterk blok heeft, centraal achterin en met Lucas ervoor. Dus ik denk dat ze niet heel veel weggeven. En voor de rest zitten wel een sterke of lange spits met veel beweging in op middenveld. En ja, dan moeten wij weer gebruik maken van onze kansen. Hoe zou je AZ als team omschrijven? Fysiek sterke tegenstander. Vooral achterin met Ron Vlaar, die ik ook ken van mijn Feyenoord-tijd. En ja, die andere verdedigers, Lucas die ik ken. Ja, wel een hele fysiek sterke team. Die in de omschakeling heel sterk zijn met Jan Baks. Die heel snel is met Dos Santos. Ja, dus ja, wel een hele sterke team. Hoe denken jullie dan zondag van AZ te winnen? Nee, ik denk dat gewoon AZ is gewoon, denk ik, dat je ze achterin in de omschakeling. Ze hebben natuurlijk twee sterke centrale verdedigers, maar het zijn ook niet de snelste. Dus ik denk dat we daar gebruik van moeten maken. En ik denk dat we gewoon moeten zorgen dat we er gewoon bovenop zitten. En dat we ook zeker hier thuis ook laten zien dat we zelf op zoek gaan naar de 3 punten.